Maar dit nog alle dagen? Dit al wel laat, hè? Ja, je nog je net vol in. Ik had bij de jacht, dan doe we binnen wij. Het lijkt me net het noffelijkste putje. Dit is, nou, dit is maar een aardigheid. Ik heb echt niet door het op knuffels. Ik doe het mij stokker maar, ja. Nou, vreek maar één ding aan, Hiemstra. Wat hing het er? Ik juist in een dopingkast. Ja, dat is een geintje. Want we zitten altijd zien waar in Doha, zien waarom dat die in beteerd vlucht. Wat had er van de week bij, jong? Wat dopingspel, hè? Dan nemen we zelfs gewoon dopie en zo, hè? En zei, nou doe ik dat kastje gekregen van de boerman. En ik dacht, nou, als je dan alleen in de gang komt, kan er even laatje. Dan zet ik op dopingskaart. Maar daar zit gewoon in ja. Ik moet zuiver even denken aan Jori van Gelder, de turner. Ja, dat mag wel een laatje, ja. En dan ik moet schakelen, hè? We gaan weer heen, Hiemstra. We gaan naar het lokaal. Even kletsen en een bakje koffie. Even mij maar doorzetten. Goedemorgen. We gaan er voorheen in de trein dan een grote winkel met alle jaren voor alle dieren voer te keer. En die is toen opgehouden. En omdat de doorpad, dus de laatste jaren, het achteruit gegaan eigenlijk, want de jeugd komt er aan het BB. Toen dacht ik, nou werd je een derde boel, want dan kom je echt niet meer binnen, vooral in de wintertijd net. Hè? En toen had ik mij als bestuur operaat. Ik zou zeggen, ja, in de Doha een gezelligheidje horen, een paar keer in de week. Ik ben daar dus het begon alweer dag na dat. En mijn man of 5 zei dat ze nou. Maar dat is uitbreiden naar soms 40, 50 man. Dus, en dat hebben we hier nog. En iedereen is daar wakker geweest mee, want we hadden even een plakje, hè, we hadden even net liggen. Nou, met deze is het begonnen. Die heb ik toen gekocht bij een drogisterij. Nou, toen zag ik nog een keer wat en toen dacht ik van, nou, die past ook wel in de kast. En dat was waarschijnlijk ook zo'n klein poppetje. En die kleine poppetjes werden toch wel heel wat veel meer. En toen had ik ineens heel wat. Ja, want hoe volle hast er niet tussen? Nou, ik ben een beetje de tel kwijt. 300, denk ik. Misschien wel meer. En wat sparen ze dan alle jaar? Alles. Aan deze deur heb ik aan mijn tassen gehangen. De meeste komen vanuit eBay uit Hongkong of uit Japan. Nou, in deze stelling heb ik eigenlijk al het speelgoed staan. In deze mand heb ik alle dozen. Die gooi ik ook niet weg. Nou, die komen dus van de Happy Meal. Bestel je die dan ook wat Hello Kitty erin zit? Ja. Ja? Ja. Ja, soms worden ze er wel gek van. Dan zeggen ze weer van, oh, zit er weer een Hello Kitty in de Happy Meal? En dan, ja. Dan goes mijn zin even naar McDonald's. Ja, eigenlijk wel, ja. Vaker dus in je keer. Ja. 4 keer, want ik wil ze alle 4 hebben natuurlijk. Wist je er eigenlijk net meer te al wat voor? Ja, wat is te oud. Ik vind het leuk en maakt mij gelukkig, blij. Dus ik vind niet dat je dan te oud voor iets kunt zijn. Tegenwoordig koop ik alleen nog maar dingen die ik nodig ben. Of kan gebruiken, bijvoorbeeld een klok of zo. Die kan ik dan wel gebruiken. En dan koop ik die ook, maar... Ja. Maar verder is het geen prultjes meer? Nee, nou ja, alle prulletjes heb ik al. Ik heb echt alles. Ik heb bijvoorbeeld een pleister.
Hier, pleisters heb ik. Die gebruik ik natuurlijk niet, maar ik heb zelfs een mondkapje. Dit is de douche en ik heb hier een sieradenbakje. Dit is de waskamer en ik heb hier allemaal posters hangen. Dit is de slaapkamer en ik heb hier schilderijen. Dit is de kalender in de wc. En hier hangt de luchtverfrisser. En dit is de vitrinekast. Die staat in de woonkamer. Zit je nog wel hier heel speciaal goed in? Ja, er zijn kerstkaarten die ga ik dit jaar versturen. En deze knuffel heb ik van mijn schoonzusje gekregen. Wat is er stiekem wel eens mij nou? Nee, stiekem niet. Nee. In het openbaar ook niet, maar nee, eigenlijk niet. Nee. Alleen om te kijken.